Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over Felicia Schutte, de Portrait Master Associate. We beginnen onze uitzending met de woordvoerder Joël Candelaria van het OLB voor het maken van een afspraak voor 30 september voor de nieuwe kentekenplaten. Het OLB heeft inderdaad een bericht uitgestuurd, eigenlijk een oproep aan iedereen om voor 30 september een afspraak te maken voor het verwisselen van hun kentekenplaten. Dat bericht refereert u naar. Na 30 september dan zitten we eigenlijk in de laatste periode waarin je nog je kenteken kunt wisselen. En dat gaat natuurlijk in fases dat we dit verwerken, vandaar deze oproep ook. Deze periode duurt tot 1 december. Hierna moeten alle kentekenplaten gewisseld zijn en zult u ook met de gevolgen van dien te maken krijgen. Gevolgen die erbij komen kijken, eentje is, je kunt een boete zal je krijgen. Dat is omdat je dan zonder een geldig kentekenplaat rondrijdt. Daarbij ook natuurlijk komt je kentekenplaat te vervallen, dus het nummer die wordt uit ons systeem gehaald. De politie die controleert inderdaad op de kentekenplaten. Op dit moment zal je daar alleen een waarschuwing voor krijgen. Dat is omdat we natuurlijk in deze transitiefase zitten. Maar per 1 december zal dat een boete worden. En ook je nummer komt te vervallen. Afspraken kan je met ons maken via telefoon. Dat is 717-5330, extensie 2637. Je kan ons ook bereiken via WhatsApp. Dat is 770-5330. Stuur ons gewoon een berichtje en dan hebben we contact. En je kunt ons ook een e-mail sturen via belasting-olb@bonairegolf.com. Bij het maken van een afspraak zullen we je er ook aan herinneren. Je ziet er het lijstje, ga je terugvinden. Het lijstje van spullen die je mee moet nemen zijn A, een geldig identiteitsbewijs. Kan je rijbewijs zijn bijvoorbeeld of je paspoort. Als je een bedrijf hebt, moet je ook komen met een uittreksel van een Kamer van Koophandel hiervan. Ook moet je komen met een betalingsbewijs aanslag motorrijtuigenbelasting 2019. Een bewijs van betaling van je nieuwe kentekenplaat. En je moet ook komen met een geldig verzekeringsbewijs van uw auto. Als je deze documenten bij je hebt, dan is alles eigenlijk volledig voor de registratie van nieuwe kenteken. Als je deze niet compleet bij je hebt, dan zal je een nieuwe afspraak moeten maken, want dan kunnen we je helaas niet helpen. Voor meer informatie verwijs ik iedereen ook graag naar onze website, bonairegolf.com. Ga hierbij naar het tabblad Downloads en download hier onze veelgestelde vragen. Hierin vind je alle antwoorden op de mogelijke vragen die je hebt. En dan kunnen we je beter van dienst zijn. Of stuur ons gewoon een WhatsApp bericht. En boven alles vergeet niet een afspraak te maken voor 30 september. Afgelopen weekeinde was er op sociale media veel opheffing over het doodschieten van een hond in Amboana. Woordvoerder van KPCN Miluska Hansen vertelt meer. Dat klopt helemaal. En het is natuurlijk een hele vervelende zaak. Elke keer als er door de politie een hond doodgeschoten moet worden. Ik wil allereerst zeggen, voordat ik uitleg ga geven over deze zaak, wil ik wel zeggen dat het nooit de bedoeling is van een agent hier die op straat gaat en die denkt we gaan een hond doodschieten. We zoeken natuurlijk altijd naar een andere oplossing voordat het tot het uiterste komt. En dat is in dit geval ook gebeurd. We hebben diverse malen klachten gekregen, dat er is gebeld dat er een agressieve hond rondloopt in een wijk, in dit geval in Amboana. Deze hond heeft verschillende artikelen in tuinen van personen vernield en heeft ook agressief gedrag getoond naar de mensen toe, dus naar de eigenaren van de tuin, maar ook mensen die op straat lopen. Dus deze hond was eigenlijk een gevaar daar in de buurt waar hij rondliep. Op het moment dat de agenten daar aangekomen waren, heeft deze hond ook agressiviteit getoond naar de agenten toe. Op dat moment geeft de hondenverordening ons eigenlijk al de tools om er wat mee te doen. Zelfs dan hebben wij nog geprobeerd om de eigenaar van deze hond te vinden. Om te kijken of het via de eigenaar zou kunnen lukken om de hond misschien in zijn tuin vast te houden of iets dergelijks. Dat is ons niet gelukt. Die persoon hebben we niet gevonden. Van de buren, van de omgeving hebben we begrepen dat het een straathond zou moeten zijn. En daarnaast hebben we ook geprobeerd met andere diereninstantie om deze hond daar te laten verwijderen. Dat was qua capaciteit was dat niet mogelijk en het feit dat het een agressieve hond was, kon een andere diereninstantie die hond niet opkomen halen. Op dat moment, gezien dat de hond een gevaar is voor de bewoners in de wijk Amboana,
hebben wij ervoor gekozen om in gesprek te gaan met gezaghebber en daar toestemming te vragen. Want uiteindelijk moet volgens de hondenverordening de gezaghebber ons daar toestemming tot geven. Hebben wij toestemming gevraagd en hebben wij toestemming gekregen om de hond af te maken, om de hond dood te schieten. En daarom is het zo gebeurd. Dus het is niet zo dat de politie denkt, hé, wat leuk, we gaan een hond doodschieten. Dat is voor ook de agenten geen fijn gevoel en ook niet iets fijns om te doen. Het was een gevaar in die buurt en daarom was het nodig. Er lopen toch wel veel honden los op straat. Is er een wet hiervoor? De hondenverordening geeft aan dat een eigenaar van een hond ervoor moet zorgen dat deze hond bij hen in de tuin blijft. Of in ieder geval geen overlast veroorzaakt naar anderen toe. En dat is de wet die geldt. Dus vandaar dat zij ook allereerst naar de eigenaar op zoek zijn gegaan. NOS-TV is in contact gekomen met toeristen waarvan er benzine uit hun autoverhuur werd gestolen. Volgens Michelle Stork behandelde de politie dit niet naar wens. Yes, I'm a cruiser, and the people that live on the sailboats will often rent a truck to do our scuba diving with. And 3 different incidents has happened to the cruisers where gasoline was stolen out of the trucks when we park them either outside the marina or by the Budget Marine dock on the main street. They will break into the wheel well and steal the gasoline out of the wheel well, and then you come back the next morning with no gasoline. There have been police reports filed, and we're a little frustrated because the police say that they have to see it happen themselves. And then when it happened at the Harbor Village Marina, there was a camera, and they did not come and look at the camera footage to find the person who did it, and the truck was right in front of the camera. We went to the police station. It was Dave who filed the report, and they said that we had to get the camera footage from the marina and bring it to them. When we went to the marina, they said, this is our property, you cannot have our camera footage. So nothing was done. The police did not come to the marina to see the footage to catch the person stealing the gasoline. All 3 incidences that I know about, it was the Carib white trucks, and the people on the first incident paid the extra insurance. The other 2 incidents, the person did not pay the insurance. It would have costed $250 for their week to do it. And they ended up having to pay the $250 for the gas repair 2 times. So that was $500 they had to pay to Carib because they didn't take out the extra insurance. We do love Bonaire, and we do feel safe when it comes to our boats. But when it comes to renting a truck, we feel like it's not safe because people are stealing the gasoline and the police are not pursuing them. They did tell the first incident we have to see them do it ourselves. And then this next incident, they said they would use the video footage if it could just be brought to them. And then that was not possible. So it's very frustrating for us to have the gasoline stolen. In samenwerking met Aruba, Curaçao en Nederland heeft het Stichting Academia Papiamento een bijeenkomst gevormd bij de Marriott Hotel op Bonaire om aan de taal Papiamento te werken. Vandaag hebben wij samen met Curaçao, Aruba en groep die papiamensen behartigen van Nederland een conferentie gehouden. De doelstelling van de conferentie is op aanvraag van de OCW Caribe, OCW RCN, om hun een advies te geven hoe een papiamenstalige taalunie te formuleren, te vormen. Om dat antwoord te geven en het advies te kunnen geven, hebben wij alle organisaties van Curaçao en Aruba en ook uit Nederland samen gevraagd dat wij samen kunnen werken aan het structuur van zo'n organisatie, hoe zal het er moeten uitzien, wat zullen de doelstellingen moeten zijn en de activiteiten van zo'n organisatie. Het idee is dat het een ministeriële organisatie zou moeten zijn, dus dat van overheid uit moet komen van de eilanden, Curaçao, Aruba, de landen Curaçao en Aruba en ook Nederland. Curaçao en Bonaire hebben een verschillende schrijfwijzen van papiaments dan Aruba. Is dit niet een probleem in deze zaak?
Het is geen probleem, want als wij Papiaments praten, verstaan we elkaar allemaal. Als we het lezen, versta je ook wat je leest. En op Aruba schrijven ze, want dat is een officiële wettelijk geregeld. En bij ons is letterlijk geregeld. Enige waar het problemen mee levert is als wij dus bijvoorbeeld boeken willen kopen die op Aruba ontwikkeld zijn. Aruba heeft veel materiaal en dat zou Bonaire van gebruik kunnen maken, maar het kost geld om ze dan weer om te gaan zetten. Het is op iets dat op politiek niveau besloten moet worden. Ik zie persoonlijk niet dat op korte termijn gebeurt. Wat wel tegelijkertijd aan het lopen is, dat er zijn mensen bezig met software, vertalingssoftware, die van etymologico naar fonologico vertaald kan worden. Dus dat moeten we even wachten wat de toekomst biedt, welke van de twee het eerste haalt. Nou, Bonaire krijgt de laatste 9 jaren heel veel mensen uit het buitenland die hier zijn komen wonen. Voor werk of ze zijn geïmmigreerd naar Bonaire. En verschillend van hun willen Papiaments praten. Het komt veel te vaak voor dat de Bonaireaan zelf hun geen kans geeft, omdat wij andere talen zo goed beheersen. Heel vaak krijg je een Nederlander die Papiaments met jou wil praten, maar heel snel, omdat wij ook zo beleefd zijn opgevoed door de nonnen, dat wij als je in het bijzijn bent van iemand die jouw taal niet spreekt, dat je de persoon de taal gaat spreken. En daar moeten wij mee gaan uitkijken, daarmee moeten wij degene die Papiaments wil leren praten een kans geven en om het ook te praten. Want als wij Nederlands blijven praten, Spaans blijven praten, Engels blijven praten, met degene die met ons in Papiaments praat, dat komt het niet. Dus wij moeten ook daarmee een beetje oppassen. Wij moeten ook de beleefdheidsnormen aanvaren. Als die persoon, net als in Nederlands praat, wij zijn zo opgevoed met iedereen u. Op het moment die persoon tegen jou zegt van je mag me je zeggen, dan dat praat je wel zo en je. Nou, op het moment dat de persoon zegt, praat alsjeblieft Papiaments met mij, dan moet je ook Papiaments met hun komen, want dat is ook een vorm van respect. Wij gaan nu naar reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij Bonaire Journaal. Felicia Schutte ontvangt de titel de Portrait Master Associate tijdens de jaarlijkse Portrait Masters Conference 2019. My name is Felicia Schutte. I am an architect and an award-winning portrait photographer now. I was, maybe it's interesting, born in Romania, Bucharest. I'm half Romanian, half German. I came to Bonaire 16 years ago. And I think it's safe to say that I can see beauty and strength in others while they do not. And out of this gift, I would say, has grown the passion, basically that, and the love to photography. And I'm now doing basically makeover photo shoots, like for everyday women and men also. And it's an empowering process. So they go through a whole preparation with hair and makeup and everything. And the photo shoot, maybe we can talk more about that later. But the everyday women and men who come to me, they usually have an event in their life. They want to celebrate something or they want to put themselves in the best light. So for example, for women, it's usually maternity, early motherhood, or empowering portraits where, they come to a point in their life where they, are ready to grow personally. Also personal branding. Personal branding is more interesting for the man. Like for example, I did something for Ir Saiz, the cover picture. And personal branding is certainly something where men also understand the importance that, they are their brand and people come for them. So, and I'm really happy that I can share that my clients that I had all up to now, they walk out of the door with images they love and the most beautiful or powerful images they ever got of themselves. It's called the Portrait Masters Conference. So it's specifically for portraiture because you have a lot in the weddings and nature photography as well, but this is specifically for portrait photography. It's a conference that is once a year in Phoenix, Arizona, and I have been there twice.
and you can submit images. So worldwide photographers are submitting their work. Since 2017, over 33,000 images have been submitted, and they have been judged by a group of top of the world judges. And 5 judges look at the images. In total, it's 16, and then they give you a score. And depending on the score, you receive nothing, a bronze, a silver, or a gold. And I was, honored with, I submitted in total, all my images that I submitted received, I have 34 bronzes and 8 silvers. And that is an achievement in the portrait world. And by having these images that have been scored as silvers and bronzes, I received a status, and that is called the associate level. So I'm an associate portrait master, which is something like being in the telephone book of the worldwide telephone book of portrait photographers. I do not work with models. I work with everyday women and men. And most of them are from Bonaire. So either it's Bonaireans or it's people like me who came to the island. What I have achieved is being 5 times under the top 20 images. And then it's being presented in a big gallery on screen. And your name's being spoken out loud. So it is an honor. It really is an honor also for this personal growth, mastering your craft in order to be able to deliver that to normal people here on Bonaire as well. Door Felicia Schutte staat Bonaire nu op de wereldkaart door haar portretfotografie. Bonaire is really known for beautiful, beautiful images like our seas, our corals, our landscape, restaurants. And now Bonaire is also known in the portrait world. And that's, of course, a specific area like the diving industry. This is the photography industry. And Bonaire literally, and that's why I'm so excited, Bonaire is literally on the world map. If you Google the Portrait Masters, which is the community of the professional portrait photographers, you will find, if you go to the photographer directory, the telephone book, you can go there and then you see the world map in all its glory, and you see all the little red flags, mostly in the States and in Europe and a little bit in Australia. And then you see this one little red flag, which is Bonaire. And I'm really proud because this island has been given so much to me. And this is maybe a little bit a form of giving back. But I really believe that we on Bonaire, we can provide services on a high professional level. That does not count only for photography, that's for everything. I would love to see the youth working on personal development, working on self-value, self-love. It may sound a little kitsch, a little strange, but it's where it's coming down to, because when you are balanced and you have something to give and you have something to learn, something to give, and you learn your craft, you master your craft, you become the best at it, and go for the online education if you cannot get it on Bonaire. Because we're globally connected, and get it from the top people. Because, well, I have wasted time searching for everything, and it also had developed in the years. But an online course, I mean, you can spend thousands of dollars in in-person workshops, but you can spend just a few $100s. And yes, we have to save up to it, but you can save up for your mobile phone. So it's a decision. And it's this connection, I think, I can build up to people. And mostly women, I believe, because, we have this, we grow up like that it's important how we look, and we have this intuition of how you look and how you feel is connected, and it's always the 3 things. It's body, it's the mind, and the soul. And I love it to see them coming in, being maybe insecure, and then we go through this whole process of wardrobe. How do you want to be photographed? Maybe something you really are, or maybe something you're dreaming of. And I love it to see women stepping out of their comfort zone into this new field, and I'm able to create a safe space. My studio is really small, so women feel safe. And they can just be themselves. And I think that makes a beautiful picture. If you just Google
portrait photography Bonaire or photographer Bonaire, at some point you will find me or Felicia Schutte Portrait. And you find me on Instagram and Facebook also under Felicia Schutte Portrait. And if not, they're going to ask you. Dit is de eerste keer dat de internationale Norseka Beachvolleyball Tour hier op Bonaire bij Delphins Beach Resort zal plaatsnemen. NOS TV heeft het volgende. Firstly, I would like to bring greetings from the president of Norseka, Mr. Cristobal Mate. It's his dream and vision that we have a tournament here in Bonaire, and he will be very happy to know that it's actually coming true. We are very proud of the Volleyball Federation here in Bonaire and their contribution to making this event happen. And we're very thankful for the host, Hotel Dolphins. It's a beautiful hotel. All the players and officials are already commenting about that. And we hope that we have 3 good days of exciting volleyball and the people of Bonaire are motivated to develop in the sport of volleyball and beach volleyball. So we thank you for having us in Bonaire. We will be glad to come back to Bonaire. But there's a process, so you have to declare your intent at the end of the year if you want to host again next year. Based on our final report on the event, that is a contributing factor. But so far everything is going smooth and I only expect positive things here in Bonaire. It's not an easy task, it's a costly event to have, and the possibility of the returns is very possible, but it's something you need to build. It will not come the first time. So you can't evaluate the event on the first event. You know, it's most of the places that successful teams in the world, they don't have what you have. Sunshine and beautiful beaches. But yet they aspire to Olympic gold. You know, I just came from the Pan American Games and the winner was Chile. They never see this temperature in Chile. But they won Pan American gold medal. So you have the resources here that we want for beach volleyball. So it's up to, we all have to do some work. One of the strong things for Bonaire in the future is not only diving, but it's also sports. You know, windsurf, kite surfing, but also beach volleyball, but also beach tennis. There's a strong beach tennis competition on the island. And we need to develop these kinds of sports for Bonaire. And especially when international tournaments are being played here on the island, means something for exposure, for people to come here, to see it, to enjoy it. We have a lot of countries coming in for this weekend just to play here on Bonaire. I think that's great, and we should try to get them every year back, perhaps multiple times, just to enjoy the beach and get the word out that Bonaire is also good for beach volleyball in this case. Op 25 september 2019 hield de korpspolitie een grote verkeerscontrole bij de rotonde Sernangi-Roosendaal en bekeurde 91 weggebruikers. Dat klopt. We hebben vandaag een controle bij de rotonde Sernangi-Roosendaal. En dat is vooral gericht op het aangeven van de richting, dus het gebruik van je richtingaanwijzer. Wij rijden natuurlijk rond tijdens de patrouilles en vooral de collega die vandaag het project geschreven heeft samen met andere collega's, die gaan kijken naar wat er momenteel aan de hand is op Bonaire, waardoor de veiligheid van het verkeer toch in het geding komt. En een van de activiteiten die op dit moment vergeten wordt, is het aangeven van de richting, het gebruik van de richtingaanwijzer. Vandaar dat er een project opgeschreven is. En we staan nu bij een rotonde, maar het gebeurt overal. Dus op langere wegen waar mensen plotseling op de rem trappen en dan afwijken zonder dat ze een signaal hebben gegeven aan de persoon erachter. Dus het is een gevaar op de weg eigenlijk van Bonaire. Vandaar dat wij ervoor gekozen hebben om momenteel te gaan controleren op richtingaanwijzers.
Op het moment dat je vanavond staande gehouden wordt in deze verkeerscontrole, heb je sowieso niet voldaan aan het aangeven van je richting. Dus daar ontvang je al de eerste boete voor. Tijdens de controle wordt ook naar de rijbewijs en naar de verzekering van de persoon gekeken. Mochten die niet kloppen, dan kunt u daar ook een boete voor krijgen. Voor seatbelt? Ja, er zijn een aantal regels die in de nieuwe verkeersverordening gelden. Daarvoor geven we nu nog alleen maar waarschuwing. Dus daar is nog de grace period van geldig tot 1 oktober. Weet jullie misschien hoeveel die boete voor richtingwijzer niet aanzetten kost? Klopt, dat is $56. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedouder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.